vandaag, dus 1 oktober, hebben we in Postplaza een conferentie over overgewicht. Hoe pak je dat aan? Hoe zorg je dat mensen gezonder worden? En hoe doe je dat voor als lokale overheid? Nou, Paul Rozemuller die zat vanochtend de vergadering voor. Het is ook een lezing van Joop ten Dam. Hij heeft een lectoraat in Zwolle over gezond leven en over een gezonde stad. Nou, heel erg interessant, want je ziet dat met name mensen die lager opgeleid zijn, daarbij is bijna 18% heeft ernstig overgewicht. Dus dat is dat het gewoon de gezondheid belemmert. Terwijl de hoger opgeleide 6% is. Dat is dus ook gewoon een heel maatschappelijke invalshoek. Want het is dus geen welvaartsziekte, maar juist een armoedeziekte. En hoe pak je dat nou aan? Nou, dus in Frankrijk een methode, dat heet de EPODE-methode. Dat betekent dat je niet alleen maar voorlicht, want voorlichtingen zijn met name hoogopgeleide mensen gevoelig voor, maar dat je ook gewoon mensen laat ervaren dat het om doen gaat. En dat je bedrijfsleven betrekt. En dat vind ik natuurlijk hele interessante lessen. Wat laatst is in het Cambuurstadion, private partij, samen met Super de Boer, private partij, en de Leeuwardenkrant, private partij, hebben samen met de gemeente, dus privaat en overheid, mensen laten ervaren dat het goed is om 's ochtends een broodje te eten. Dus het zijn lessen die mij heel erg aanspreken. En hier kunnen we zeker wat mee in de toekomst als Leeuwarden.